U staat hier met oude ambachten bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. En wat is het speciale aan die oude ambachten? Nou, het zijn allemaal ambachten die met de visserij te maken hebben. Ik sta hier dus te tarnen van netten en zeilen en touwwerk en et cetera. We staan met de touwslagerij. Alle touwen voor de scheepvaart en de visserij die werden met handje gemaakt vroeger op een lijnbaan. Ik sta voor de rest nog met een haringrokerij. Dat weet bijna niemand, maar het palingroken is eigenlijk van na 1933. Daarvoor werd er voornamelijk haring gerookt. We staan nog met de wasvrouw hiernaast. Ja, die heeft overal mee te maken eigenlijk. Hoe ging het wassen voorheen in zijn werk? Ik zie hier een rekje en... Het is heel bewerkelijk. We hebben hier een opstelling waar de kinderen kunnen wassen. Maar in het echt werd het gewoon echt opgekookt. En ging iedereen op maandag wassen. De verhalen hoor je van oudere mensen overal. Kinderen vinden het heerlijk. Ja, te spelen met water eigenlijk. Hè. En jongetjes en meisjes. Dat is het leuke. En ik zie, ze krijgen ook even de kleding van oude ambachten. Ze krijgen even een schort en een mutsje. En dat is leuk voor de grootouders en de ouders voor foto. Ja. Dus dan hebben ze ook een idee hoe de geschiedenis is geweest. Ja. Hoe gaat dit touw maken in zijn werk? In zijn werk? Nou, je spant de strengen in. Zoals deze. Dat zijn gewoon klossen met garen. Die span je een aantal keer in tussen de haakjes. Knoopje erin. Eén vraag. Vroeger werd zo'n lijn gespannen op straat op de lijnbaan? Op de lijnbaan inderdaad. De lijnbaan onder andere in Rotterdam, maar er zijn ongetwijfeld meerdere plekken in Nederland waar het... Sterker nog, hier in Dokkum werd mij al verteld dat ik eigenlijk op de verkeerde plek sta. Want hier vlakbij is een lijnbaan. Omdat vroeger uiteraard natuurlijk ook de touwen gemaakt werden. Als Dokkum Admiraliteitsstad heel belangrijk. Heel erg belangrijk, ja zeker. Ja.